Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, Vertel. de camera stond nog niet aan, maar je stond al zo leuk veel eraan te kijken met z'n tweeën. Nou ja, we stonden verbaasd een auto voor ons. Toen zegt hij van, oh, zit hij, dat is onderweg. En wij keken dat altijd vroeger, toen wij nog in het westen... Steeds. En nog steeds, toen wij in het westen woonden. Serieus? Ja, En hoe ver in het westen woonde u? in Noordwijk, Aan zee? aan zee. Nee, Noordwijk binnen. Nou, Noordwijk binnen. Dat is hetzelfde. Hi, Bas. Ineke Broekhoff, ja, Zo. dat klopt. Ook Broekhoff. Ja, Ja. ook Broekhoff, ja. Hé, maar wat leuk dat jullie dan al eerst in Verwegistan naar ons keken en Ja. nu op de beek ook. Ja, Ja, Wat leuk. Dus jullie zijn echt van het eerste uur, want we zijn 10 jaar op zender al met het programma. ja. Dus jullie zijn echt van het oh, begin? ja, inderdaad. Niet dat we het elke keer keken, maar regelmatig. Dat we zondag dat we zeggen, hé, even kijken. Oké. En omdat wij ook regelmatig in Limburg op vakantie gingen. Dus Ja. we zagen op een gegeven moment ook al die dorpjes waar je, en die geheugens waar je was. Dus wij hebben heel veel gevolgd. Goh, en hoe zijn jullie dan eigenlijk in dit dorp terechtgekomen? Nou, kom dan even binnen. Kom dan even binnen. Limburgse gastvrijheid uit Noordwijk. Uiteraard. Kom binnen. Lukt het? Oh, je hebt de stekjes binnen staan. Ja. Wat ben je aan het... Mijn man is... wat ben je aan het stekken, John? Oh, Dalia's. Dahlia's. Kijk, Dalia's ontstekken. laten Daar ben ik heel vroeger als klein ventje, van 15 ben ik erin begonnen. Bij een kwekertje. Laten dat nou net, ja niet om te slijmen hoor, maar laat dat nou net mijn lievelingsbloem zijn, de dahlia. Oh, dat zou kunnen. Omdat hij zoveel verschillende gezichten heeft. Heel veel. Omdat hij zoveel Duizenden duizenden kleuren. Klopt. En jij hebt er zo enorm lang plezier van. Ja. Hij blijft maar gaan, hè? Ja, als het mee zit, dan gaat hij een beetje eind juli bloeien tot, tot het gaat vriezen. Ja. En dan zegt hij van, doe het nou zelf maar. Oké. Ja, maar wij zijn hier terechtgekomen. Mijn man heeft hier vroeger in Limburg voor zijn werk gezeten. Aha. En toen heeft het de omstreken getrokken. En toen hebben wij eigenlijk altijd nog, want ja goed, we hadden een mooi huis in Noordwijk. En toen zijn we later altijd heel veel hier in Limburg op vakantie gegaan, van boven naar beneden. En toen hoefden we allebei niet meer te werken. En onze zoon was op plaats van bestemming. En toen zeiden we van nou, we verkopen de tent en we gaan. Wauw. En we wilden gewoon meer ruimte om ons heen. Oké. Wij zaten in een woonwijk. Ja, een hartstikke mooi huis hoor, maar klein tuintje. En ja, daar konden wij eigenlijk niet meer van genieten. Oké. Dus vandaar dat wij de boel gepakt hebben en van boven tot beneden gekeken hebben naar huizen. 23 huizen hebben we bekeken. Ja, Joh. en dit was het. Maar zijn jullie dan elke keer vanuit het westen 23 keer hier naartoe gekomen om een huis te bekijken? Wel 34 keer. Er zijn wel huizen waar we 2 keer zijn wezen kijken. Oh man. Soms Dat we dachten van, nou, dat lijkt ons wat. Hebben we noemen we dat, iemand die er even meer zoeken van had, verstand van had. Hebben we gezegd, joh, wil je mee? Dan gaan we even kijken. Dus zodoende. Nou, ik denk dan dat we 4, 5, 36 keer hier naartoe gereden zijn. En soms liepen we in Blerik. Ik heb een broer in Blerik wonen. Oké. Dus die, ja. En zo zijn wij hier. Ja, en we gaan echt niet meer weg. Echt niet meer naar het westen, naar het strand. Nee. Vertel even waarom. Waarom? Omdat het strand en Noordwijk is mooi in de zomer. Maar hartstikke druk. Ja. Hartstikke druk. En gehaast. En gehaast. Het Het leven, altijd veel rustiger. leven is hier heel anders. Ja, en de ruimte wat wij hebben nu. Grote tuin, groentetuin, Ja. bloementuin, kippen lopen. Ja. Wie was er het eerste verliefd op Limburg? Jij of je broer? Nee, jij of je broer, die in Mijn broer, Blerik. mijn broer. Ja, die komt zo bij jou. Ja, mijn broer. Mijn broer. Wat? Ja, die woont ook al... nou, hoe lang zal die er Ja, wonen? 35 jaar. Ja, zeker wel. Misschien wel 40 jaar. En hoe kwam dat? Ja, dat Ook. is een liefje gevonden hier. Ah. Ja. Zodoende. En misschien zit het wel bij ons erin, van ons gezin. Een zus in Overijssel, nog een broer in Groningen. Ja, en de rest in het Westen gebleven. Wij willen ruimte. Ja. Ruimte om ons heen.
Ja. Ja. En jij kwam dus voor je werk al in Limburg. Wat, Even bij een klein kwekertje, een daderkwekertje. En dat had ik na een jaar of 7 gezien. Ik denk, nou, dat ken ik. Toen ben ik mijn eigen, noem je dat, ja, naar een loonwerker toe gegaan. Dat het puur in de bollenwereld, zeg maar. Hier is het allemaal echt akkerbouw. Ja, En voor de bollen moet je wel daar zijn, hè? Dan moet je dus in de bollenwereld. Nou, dan ben ik naar de loonwerker gegaan. En die had op een gegeven moment een vraag aan mij. Zou jij naar Limburg willen in het voorjaar en in het najaar een x-aantal weken om in het voorjaar te planten en in het najaar te rooien, de gladiolen. En dat was rondom Venray. Mercelo en die plaatsjes daar. Ja, dat vond ik wel leuk. Nou, en sindsdien heeft die streek mij getrokken. En nooit meer losgelaten. En tot op een gegeven moment wat dichter bij de Maas gekomen. Ja, en dat vind ik zo'n verschrikkelijke mooie rivier. Ondanks dat die wel eens heel erg stormachtig kan wezen. En dat we dachten van nou houden we droge voeten een paar jaar terug. Blijf ik hem een hele mooie rivier vinden. Wat maakt de Maas zo mooi dan? Moedermaas, zoals wij hem noemen. Het stromende water, dat kabbelen, die kanten ervan. Niks is recht, alles gaat... De veerpontjes. Veerpontjes wat dan over het kanaal gaat. Ja. Dus, ja, sommige ook nog over de Maas, ja klopt. Ja. En dat vind ik fantastisch. Kenden jullie elkaar toen al, toen jij 2 keer per jaar richting Venray ging? Ja, konden we elkaar ook al, ja. Toen was ik in Pezant al een jaar of 23 hadden we verkering. Ja. En ons 25e zijn we getrouwd. Kon je hem toen al 2 keer per jaar dan missen? Als die, Ja, hoor. Ja? Ja hoor, ik heb hem heel veel gemist. Hij is ook heel veel... in de standbouw heeft hij ook heel veel gewerkt. Ja. In zijn vrije tijd. Of hij nam een aantal dagen vrij en dan ging hij weer een weekje... Standbouw? Ja. Hé, maar dat is wel... dat is Heel anders, hè? Ja, ook al. Ja, Dat is aanpakken, hè? Ja. maar ja, dat vond hij leuk. Dus Maar ja, dat gaat goed. Dat betaalde goed. ja. Heel goed. Ja, dat is werk wat heel veel mensen niet willen doen, denk Nee. ik ook, hè? Omdat het van 's morgens vroeg tot 's avonds laat, het is allemaal deadline werk. Ja. Dus het moet af. Dus hoe je dat ook went of keert. Maar ja, goed, met een leuke koppel lukt dat altijd. Ja. Lukt het Teamwork. altijd. Hij zag heel ons bord op het huis. Ja. Zullen we het daar eens over gaan hebben dan? Vooruit. Toch Wil je het echt voor- weten? Toch voor Toch voor elkaar. elkaar. Nou, dat is dus een wens van mij van vroeger uit. Dat ik wilde verhuizen naar Limburg toe. En nou ja, goed, maar op een gegeven moment, ja, huisje, boompje, beestje, ouders, kinderen. Dus nou, dat werd allemaal op een laag pitje gezet. Ja. En tot op een gegeven moment, nou ja, een jaar of 5 terug, dat het dus kon gaan verwezenlijken. En nou, dat hebben we dus gedaan. En dan heb ik altijd gezegd, als het een soort boerderijtje is, dan zet ik erop, toch voor elkaar. En dat houdt in dat we het voor elkaar hebben. Zo'n leuk huisje hier ook, een leuke plaats, leuke buren. Maar ook dat we er voor elkaar zijn om elkaar te helpen. En dat hebben wij ook allebei in ons. Vandaar dat we heel erg makkelijk konden inburgeren hier ook. Want je moet je eigen geven. En als je je eigen niet geeft, dan gebeurt er niks, want ze komen niet op de werf. Ja. Jij moet je geven. Ja. Nou, vandaar dus die tweezijdig betekenis. We hebben het over toch voor nagedacht, elkaar John. en we zijn er voor Ja. elkaar. Ja. Vandaar, en nou, daar heb ik dat bord 2 jaar terug geloof ik. Ja, daar heb ik een mooie plank uitgekozen, hier en daar. En toen ben ik gaan zitten, hebben we op de computer de letters geprint. Ja. En dan ben ik met net vroeger, dat je zo'n prikkussen wel eens had, met Ja. zo'n naald. Heb ik de letters allemaal aan het uit. Monnikenwerk. Ja, dat wel. Ja. En toen later met zo'n soldeerpen, Ja. zeg Ja. maar, heb ik dat allemaal uit zitten. Nou, het resultaat branden. mag er zijn, John. Ja, Ja, toch? hè? Ja, Ja. absoluut. Ja. Maar wat mooi hoe hij dat zegt. Zorgen voor elkaar, want het zorgen zit in ons allebei. Ja. Vertel, hoe zit het zorgen in jou? Hoe de zorg in mij zit. Ja. Ik heb altijd gezorgd dat mijn ouders overleden zijn. Ik heb heel veel thuis gewerkt. Toen ben ik de thuiszorg in. Dus je hebt voor je ouders gezorgd totdat ze... Oké. Vandaar dat wij ook niet weggingen, want zolang mijn moeder leefde, bleef ik
rond de deur bij mijn moeder. Mhm. En nou, die is nu 12 jaar geleden overleden. En toen ben ik de thuiszorg ingegaan. En sinds dat ik hier zit, eigenlijk denk ik na een half jaar, 3/4 jaar, ben ik vrijwilliger bij Burennetwerk. En wij komen bij mensen, je kan dan zelf bepalen hoeveel uur je dat doet. Bij mensen die thuis zijn, die eigenlijk nog niet naar een verzorgingshuis kunnen, Aha. maar die alleenig zijn, geen kinderen hebben of kinderen verder weg wonen. Nou, dan ga ik ik ga nu met een oud mannetje van 89 ga ik wandelen. Ik ga bij een andere mevrouw, ga ik 's middags een potje scrabbelen. Ik ga bij een andere mevrouw een praatje met een bakkie. Ik heb hiernaast buren die ook een zieke vrouw hebben, daar wip ik ook aan. En als die man even weg wil, dan ga ik bij die vrouw zitten. En zo zijn wij bezig.